Sinterklaas is onkaam in Friesland. In Dokkum en Ljouwert wien demonstraties onkundigen. Maar grut protest wie er net. Al in de Ljouwert staan 20 anti-Zwarte Pieten-activisten op het zeiland. Op een bepaald stuit bemoeiden tientallen Cambuur-aanhangers hadden ermee en moest de politie ingrijpen. Intussen kwam de Sint-Oom bij de Prinsentuin, dat net één wat van de rebellie meekregen. Mag je wat vragen? Ik ben fijn dat je hier weer in Nederland bent. Oh, lieverd, wat fijn om te horen. Ik ben zo blij om hier weer te zijn. In het voor wien er een soort maatregels nam terug de instanties om escalatie voor te komen. De demonstranten moesten voor hun eigen veiligheid in ME-busjes het plak verlitten. Ja, wie we er afvoert. Terwijl de hooligans gewoon kunnen vrijden en dat is heel paradoxaal. Ja, ik vind het gewoon heel gek. Je mag de ME-bus zien. Ik moet ME-bus zien. Burgemeester Kronen van Ljouwert wil dit soort van tafereel tenui voorkomen en mij elke niet impeteer. Ik hoop dat het niet meer hoeft en ik denk dat iedereen dat wil, want iedereen is er een beetje zenuwachtig van en er hoeft maar iemand een beetje in de war te zijn en het gaat mis. Gelukkig is het goed gegaan als iedereen zich aan de afspraken houdt, maar laten we samen overleggen. Neem ik taart mee en dan gaan we volgende keer in goed overleg dit oplossen. In Dokkum wie de politie ook maar machtig onwijzig op bestritten. Maar in zinstelling te Ljouwert kwamen daar geen zinstanders van Zwarte Piet. Ze hielden wel een demonstratie onkundigen. De gemeente hier dit plak daarvoor reserveert, maar op polities en passenij bleun het leeg. En dit ter geruststelling van burgemeester Magda Bernsen. Ja, ik ben heel erg tevreden. Ik vind het ook een fantastische opkomst. Ik denk dat iedereen zo ongeveer wel gekomen is met zijn kinderen. Het staat rijen dik, het is prachtig weer. Wat willen we nog meer? De intocht die dus gewoon terug zat de bedoeling weer. Vol verwachting kloppen de herten. Ik heb Pieten! Daar! Dag Sinterklaas, heel hartelijk welkom in Dokkum. En we zijn zo blij dat u er weer bent. En dus miljoen de skoeg verzet. Zet je je schoen? Ja, Wat staat er boven aan jouw verlanglijstje? dat weet ik niet echt. Nintendo Switch. Nintendo Switch? En nog meer? Nee, weet ik niet. Slime. Hoe spannend was het vandaag? Spannend gewoon. Toch wel, hè? Ja. Wat was er in die schoen halen? Kleurtjes en boek.